Het coronavirus heeft ons weer in zijn greep. Wat betekent dat voor jou? En hoe ga je daarmee om? Deze vragen stellen we vandaag aan Arthur Sporke van Café aan de Grote Weg in Vilt. Arthur, wat betekent dat voor jou en hoe ga je daarmee om? Ja, wat betekent dat voor mij? 3 jaar geleden begin je ergens aan, je begint aan je droom om je eigen horecazaak te starten en nu moet je de deuren sluiten. En als er iets is wat je niet wil, dan is het dat wel. We moeten ermee dealen, positief blijven, gericht op de toekomst en we zien wel hoe het gaat. Maar is zoiets eigenlijk voor iedereen altijd een probleem? Er kan altijd wat gebeuren als je ergens als ondernemer mee begint. Ja, er kan altijd wat gebeuren, dat is zeker waar. Alleen, zolang je open bent, kun je daar iets aan doen. Nu kun je er niks aan doen en nu kun je geen bier meer verkopen. Je kunt niet zorgen dat de koffie lekker is. Het gaat gewoon niet, omdat je de deuren dicht moet houden. Vind je het oneerlijk dat de horeca op deze manier, zoals gezegd wordt, gepakt is? Ja, vind ik moeilijk om daar iets over te zeggen, omdat het 2 kanten op kan gaan. Enerzijds heb je het verhaal corona, dus mensen worden ziek en hebben daar echt wel problemen mee. Aan de andere kant, als ik puur naar mezelf kijk en hoe wij het hier in onze zaak geregeld hadden, denk ik dat hier iedereen echt coronaproof, om het zo maar te zeggen, naar binnen kon komen. En hoe vang je dat dan nu op? Ik bedoel, heb je nu geen inkomsten meer? Ja, je hebt wel inkomsten. Ik heb het geluk dat mijn café bestaat uit 2 delen. Dus dat is een café aan de voorkant en dat is de frituur aan de achterkant. Daar mag je gewoon afhalen. Wel onder bepaalde voorwaarden natuurlijk. Dus bepaalde inkomsten zijn er op dit moment nog? Ja, die zijn er nog. En dat is wel, zo eerlijk durf ik ook wel te zijn, mijn redding al geweest. En daarnaast zijn we nu dan toch maar begonnen met een lunchkaartje om dat af te halen. En dat werkt? Ja, tot nu toe wel. We zijn nu, 6 dagen onderweg. Dus dat moet even zien hoe dat gaat. Maar tot nu toe prima. Ja. Je zit hier in Vilt, hè? Vilt is een kern van Valkenburg. Wordt altijd gesproken over de horeca in Valkenburg. Maar er wordt geloof ik nooit echt mee bedoeld in de kernen. Hoe vind je dat? Ja, hoe vind ik dat? Het wordt altijd, gemeente Valkenburg aan de Geul wordt altijd, zo wordt er gesproken, alleen het gaat altijd over het centrum. Nu maakt me dat verder ook niet zoveel uit, want wij doen hier in Vilt gewoon lekker normaal. En, je eigen dingetje, maar kost het geld of brengt het geen geld op dat je hier in Vilt bent? Nee, we hebben hier, we zijn ook niet, het is ook een voordeel, we zijn niet afhankelijk van een kerstmarkt, we zijn niet afhankelijk van een zomer. We hebben gewoon het hele jaar door onze vaste gasten die komen, dus je hebt normaal gesproken een stabiele omzet. Maar als ik naar de gemeente ga met vragen, dan word ik net zo goed geholpen hoor. Toch wel? Ja, absoluut. En wordt er ook gesubsidieerd naar de kernen toe? Ja, tenminste voor zover ik weet wel. Als ik dat een beetje zo in het dorp hoor, het is natuurlijk niet hoe het ergens anders gaat, maar er wordt zeker wel ook aan de kern Vilt gedacht hoor. En er is overleg genoeg ook met jou hier in de kern Vilt over de toestand zoals jij hem beleeft? Ja, zeker. We worden heel goed op de hoogte gehouden. Als er vragen zijn, je hoeft maar aan de bel te trekken. Wat dat betreft, heel prettig. En hoe gaat dit nou verder? Ja, hele goede vraag. Ik zou het niet weten. En dat is eigenlijk ook het moeilijke hieraan. Als je weet, we moeten nu nog 2 maanden dicht. Oké, dan ga je een plan maken en dan ga je zorgen dat je dat overleeft. Maar voor hetzelfde geld zitten we hier een maand nog. En dat is wel iets wat mij zorgen baart. Ja. En dan? Ik sta er positief in en ik ga ervan uit dat ik hier doorheen kom. En dat moet goed komen. Dankjewel. Alsjeblieft.